In de Ljouter Veensnes wordt bezocht om Veensenen weer op het rechte paard te krijgen. Dat wordt onder andere dien bij verschillende cursussen en opleidings. Wichtig is dat Veensenen inzicht krijgen in wat ze dien hebben en daarvan leren. En daarom komt die uit Jacques Beemsterboer del. Die net alleen nog om Veensenen, maar ook het personeel zijn verhaal vertelt. Zijn 20-jarige dochter is vermoord. Nadine, dood. Ik denk, oh god, wat staat hier te gebeuren? En ik voel nu, terwijl ik dat moment in mijn geheugen terughaal, voel ik dat mijn benen gaan trillen. Op zo'n moment dat de bodem onder je voeten, die is gewoon in één keer weggeslagen. Dat vond plak op 2 december 2006. Toen Nadine troch haar ex-vriend in Amsterdam Delstutsen waard. De dierder is veroordeeld tot 12 jaar cel met TBS. De heid van het slachtoffer vertelt op squallen en veensenissen wat de impact is van zo'n groot verlies. Nou, belangrijk is dat daders, als die inzien dat ze slachtoffers maken, dan kan het wezen dat er iets in hun hoofd komt van ik wil iets van spijt betuigen aan ofwel nabestaanden of het slachtoffer wat ik gemaakt heb. Het personeel is onder de indruk van zijn verhaal. Meewerkers kunnen er een soort van de leiding. Het verhaal van Jacques Beemsterboer maakt dat ons personeel daar alert is op het herstel. En de gedetineerde die aangeeft dat hij wil werken aan herstel, daar kunnen ze dieper mee in gesprek gaan. En dan kan het zo ver gaan dat gedetineerden zich bewust zijn van wat ze hebben gedaan. Dat ze geen slachtoffers meer willen maken. En als ze teruggaan in de maatschappij, dat ze dan ook het goede pad kiezen. Voor Beemsterboer is het Joert een spannende dij. De partner van zijn dochter komt Joert vrij als zijn TBS net verlengd wordt. Dat betekent dat hij gewoon alle ruimte heeft om te doen wat hij wil. En dan is dan maar net even afwachten wat. En als dat het foute pad weer is, dan lezen we dat vroeg of laat wel weer ergens in een krant dat het misgegaan is.